What's up guys, mijn naam is Nessim. Mijn naam is QC. En vandaag zijn we weer in Hartje Rotterdam. We hebben vandaag weer een hele leuke vraag en dat is... Mis jij wel eens je ex? En dat is ook gelijk een vraag die ik aan jou stel. Nee, totaal niet. Maar ook al zou je haar missen, dan zou je het niet zeggen. Want Miriam zag... Ja, Miriam zou me inderdaad zeggen, maar ik mis niet, man, bro. Die twee bitches zijn allebei vreemd gaan, bro. Ik haat ze. En jij, mis jij je ex? Besef, hè. Misschien gaan mensen niet geloven, maar het is echt serieus. Ik heb twee exen ook. We zijn zussen van elkaar, man. Ik heb het ook een keer gehad, de tweeling. Maar ja, man, het is twee zussen. Ja, man. Dat is wel één, man. Hebben ze ook allebei tegelijk? Nee, natuurlijk niet. Maar was het wel een tijdje tussen, maar eerst met zus. Oké, welke mis je het meest van de twee? Ik mis het niet. Maar de meeste band heb ik wel met de eerste, denk ik. Want die andere heeft me wel pijn gedaan. Pijn. Nou ja, fuck onze emoties, jongens. We gaan kijken wat de mensen op straat denken. Mis jij wel eens je ex? Ik mis ze niet. Weet je waarom? Het is een ex. Fuck you. Dat mag zij horen van mij. Ze mag het zien. Een ex, ik hoef jou nooit meer terug. Je hoeft niet te bellen. Jij bent dood voor mij. Bro, volgens mij heeft ze jouw hart echt gebroken, man. Zij heeft mijn hart gebroken, maar zij heeft die euro's ook geproefd van mij. Sindsdien, mijn bank is op slot bij haar. Ja, Oska, als je dit hoort, hier die middelvinger, je mag sterven in du. Zo, maar broer, sterven is wel erg, hè? Is ze vreemd gegaan? Vreemd gegaan met een meid, met een boy. Wat vond je erger, met een boy of een meid? Met die meid ook wel, maar met boy, ik wou haar tanden eigenlijk ook uithalen, maar ik sla geen vrouwen. Maar je wou het wel doen? Ik wou het wel doen. Oké, maar ze heeft veel money van je geproefd, zei je? Veel. Michael Kors op haar verjaardag. Gucci dit. Oorbellen, ringen. Ja, maakt niet. Nog steeds was het niet genoeg. Nog steeds was het niet genoeg. Eterig, gretig. Wat ondankbaar ben jij. En jouw ex? Ik heb nooit een ex gehad, man. Nog nooit? Nee, man. Niemand wil mij. Broer, kom even terug. Op elke potje past een deksel, man. Ja, tuurlijk. Ook op mij. Kijk, ja, ik heb ook gewoon een goede vriendin. Mijn ex, hem ben gekwest. Weet je hoe? Het is vreemd gegaan met mijn vriend, man. Met hem. Hola, mek. Ik heb geen ex. Ik heb één vriendin. Ewa, Victoria. Ja? Is dat ook een ex? No, ik val niet op Chinezen, man. Denk je dat jouw ex jou wel mist? Ik hoop als kiespijn, eerlijk gezegd. Maar als je mist als kiespijn, dan mist je je toch niet? Nee, dat is juist de uitdrukking, toch? Ik mis deze meid ook niet. Zij mag mij ook niet missen. Als ik haar zie nu, ik zou haar onder een tram duwen en dan het doorlopen. In een jaar tijd heeft zij mij fucked up gemaakt. Ik heb gehuild om deze meid. Ik durf dat toe te geven. Ik ben hard van buiten, maar gouden hard van binnen. En zij heeft dat goud, heeft ze zeg maar... Zij heeft een... Het is niet eens meer bronszwart. Ik kan het niet eens meer inleveren bij Cash Converters. Ik ga stuk om jou, man. Ja, we moeten eten. Daarom, Hayati, ik ga nu vandoor. Je weet toch, ik chill niet met meiden. Ik ben met boys only. Ja? Je groet alleen net eentje, gewoon. Ja, ik groet een schoolgenoot, Victoria. Wallah, ik ken haar van school. Zij woont in mijn buurt. Zij is een aardig meisje, maar ik heb niks met een Chinees. Ik heb jou, Habibti. Slamma, laiau. Mis je wel eens je ex? Nee. Je kwam er wel emotioneel uit, man, bro. Ik zeg eerlijk. Ja, weet ik. Jij? Ik ben toevallig... Jij bent toevallig zijn ex. Nee. Missen jullie wel eens je ex? Ja, zeker. Ja? Natuurlijk, ja. En waarom is het uitgegaan? Ja, ik had geen gevoelens meer, dus ja. Wat moet je er dan mee? Wat mis je zeg maar echt aan hem? Dat je denkt van, weet je nog? Zijn humor. Ja, man. Ja. Zeker. Dus wat, heb jij een beetje humor? Ik? Nee, totaal niet. Nee, dat is wel jammer, man. Mis jij wel eens je ex? Nee. Niet? Nee. Zo, je bent wel... Hij heeft je echt gefokt, hè? Nou, dat niet, maar ja, ik had gewoon geen gevoelens meer voor haar. Het werd gewoon heel irritant, heel opdringerig en toen dacht ik, nou, het is gewoon over. Ja, heel irritant en opdringerig? Ja. Was een Turk waarschijnlijk dan, of niet? Of dat niet? Maar jij denkt, je fuck je ex, man. Nee, man. Het was een lange afstandsrelatie. Waar woonden ze? Tiel. Tiel? Ja. Dat is niet zo lang. Weet je wat afstand is, broer? Ja, Irak. Dat is ver. Dat is ver. Nu jij, wat heb jij Ja. Nee, ik mis mijn ex niet, man. Ze is bij mijn vriend gaan, fuck haar. Oeh, die is wel pijnlijk geweest, denk ik, ja. Ze is vriend gaan met de guy die Patrick heet, ik weet niet. Mis jij wel eens je ex? Nee, man. Ik mis haar alleen als ik seks met een ander heb, weet je. Als zij op mijn dik sprong, broer, gewoon als kangaroo, broer. Zij begon heen en weer, chop chop, amati. Maar dus alleen als je zeg maar seks hebt met een ander, dan mis je haar? Ja man, ik zeg je eerlijk man, sommige meids hebben van die boterhampoesie toch? Je weet toch, zo groot en shit. Wat is een boterhampoesie? Bro, kijk, je hebt twee typen meiden. Je hebt een opening en je hebt een kleine opening. Ja. Hebben ze een grote opening, dan zijn het sletten. Maar die schaamlippen zijn belangrijk. Je hebt toch zo'n normaal broodje, zo'n hamburger? Ja. Kijk, normale 1 euro hamburger heeft normaal toch? Is gewoon normaal. Dat is een goede poesie. Dat is een goede poesie. Ook knallen. Sommige chicks hebben Big Mac, broer. Ik maak geen grap met jou. Maar die shit is niet gaande, man. Maar dan mis ik mijn ex wel, man. Maar... Ja. Waarom is het je ex? Zij ging vreemd, man. Zij is echt een hoer, man. Ja, man. Zij is echt een slet, man. Weet je waarom ze vreemd ging? Gewoon met de beste mattie van mij. Met je beste mattie? Ja, man. Hey, shout out naar Dindo, man. Je kankermoeder, man. Serieus, man. Fuck jou, vriend. Ik zweer, ik mag die man niet, man.
Even zo met mijn chickie kap en zo. Eerst mijn mat die spelen is met die snitch, bro. Ik wil eigenlijk niet lachen, maar ik ga brokken hoe je het zegt, maar... Ja, niet uit, bro. Ik ben sowieso maar... over die verdriet heen, bro. Ja? Maar gaat zij nog met hem? Nee, man. Was sowieso maar één keer, bro. Wie wil met hem gaan? Pak maar deze man. Hoe heet die? Hij heet Dindo, man. Davy Schenkhuizen, je kankerzus. Ik zweer het je, broer. Maar geen grap, hij is echt snitch, man, broer. Ik kan niet met hem, man. Broer. Mis je wel eens je ex? Ja, nog elke dag eigenlijk. Oeh, wacht, nu komt een heel emotioneel verhaal. Vertel. Hij heeft het zomaar uitgemaakt, want hij speelt bij Sparta en hij altijd heel erg druk en zo. Nou, baliman! Ja. Okay. Hij wil je niet? Nee. Hij is helemaal klaar mee, heeft me overal op geblokkeerd. Nee joh! Ja. Maar heb je iets fout gedaan of zo? Nee. Je wist niet hoe je die ballen moest handelen. Nee, maar is het echt alleen omdat je druk was of ook iets anders? Ja, hij had het druk met school en hij was bang dat hij het niet ging halen. En hij zei dat hij me niet meer leuk vond. Ja. En nu, wat ga je doen? Hoe ziet jouw leven eruit nu? Rustig, veel rustiger. Eenzaam? Nee, geen stress. Oh ja, dat kan eigenlijk ook wel. Dat is nu ook, dus. Ja? Oké. Okay. En dat is zeg maar voor jou denk je de reden dat het uit is gegaan? Ik denk het ook wel. Oké. Okay. Heb je wat te zeggen tegen hem? Ik mis je. Ik hou van je. Nee, dat gaat ver. Dat niet meer? Nee, dat gaat ver. Oké. Okay. Maar heb je niet ergens zeg maar spijt of zo? Of ja, tenminste, dat je iets meer moeite had gedaan dat je hem nog kon houden? Ja, als ik dat had kunnen doen, dan had ik het graag wel gedaan. Hij gaat rijk worden, man. En dan bleef... Nee. Ik hoop het niet. Is het niet zo goed dan? Hij kan meer. Hij gaat zeg maar net de eredivisie halen en dan klaar gewoon. Hij gaat het gewoon niet halen. Maar hij weet het nog niet. Mis jij wel eens je ex? Nee, man. Nee, man. Nee? Nee. Okay. En jij? Nee, ik heb een leuke vriendin, man. Dus eigenlijk niet. Maar eerlijk, je denkt wel eens aan haar gewoon. Nee, ik heb echt een leuke vriendin, dus... Ja, maar je denkt niet aan die tijden terug. Ze begon je ineens hoofd te geven zomaar. Nee, what the fuck, bro? What the fuck, man? Wat is dat voor vraag, jongen? Nee, maar eerlijk, je denkt er wel eens aan. Nee? Dat zou kunnen, maar dat is niet ineens zo als je met haar of zo bent. Dan ga je niet daarin, dat soort dingen denken, nee, natuurlijk. Maar ik ben sowieso niet die relatie type guy, toch? Nee, maar je hebt wel een relatie gehad. Waarom is het kapot gegaan? Standaard dingen, toch? Het ging niet weer, toch? Oh, maar niet vreemd gaan? Nee, man, dat niet. Je hebt haar betrapt op Facebook, nee. Met hem. Oh shit. Hoezo is het uitgegaan? Ja, er was geen gevoel meer of zo, was zoiets. Zij heeft uitgemaakt? Zij heeft uitgemaakt, man. Altijd, ja. Altijd vrouwen doen dat, toch? Je weet. Ja. Was je gebroken? Ik was wel een beetje brokken, man. Ja, man. En heeft ze jou al gezien met je nieuwe vriendin? Nee, volgens mij niet. Heeft ze zeg maar iets moois in de steek gelaten? Sowieso, hallo. Bro, check. Check. Ik ben gewoon een leuke jongen, dat weet ik zelf ook. Dus zij mist het nu, hè. Dus dat is het probleem, hè. Ja, man. Probleem. Wat mist ze denk ik het meest aan jou? Je dik of... Fuck. Ik weet niet, man. Mijn lengte, sowieso. Nee, accepteer hem. Accepteer hem, man, sowieso. Accepteer je ex? Ja, nee. Die niet. Nee. Wil jij nog iets zeggen tegen je ex? Heel fijn leven nog en succes op school. Ze zit op school nog? Ja, man. Hoe oud ben jij? Ik ben 20, man. En zij was 16 nog? Zoiets. Ja. Ik weet niet. Of zeg je? Was jong, man. Is dat zo hard? Nee, dat was een tijdje terug. Toen was jij nog jonger. Ja, was er. Niet overdrijven. Geen toen was jij 18, toen was zij 14. 17, man. Oh. Jij was 17? Ja, zij was 14, man. Ze was jong. Oh, jij was naar MBO en zij zat nog in twee... HBO. Slimme niggas, man. HBO, man. Nee, maar klopt inderdaad, man. Even gelijk. Bijna. Jij zat MBO of HBO, zij zat nog in de tweede. Nee, niet overdrijven. Niet zo erg. Want je weet niet, best zit je in tweede. Nee. Jij ging van MBO naar middelbare school om haar op te halen. Hij komt lang. Lekker man, bro. Shout-out naar je ex, man. Ja, man. Shout-out. Gefeliciteerd met je 16e verjaardag. Missen jullie wel eens jullie ex? Jawel. Ja? Bro, je klinkt gebroken, man, bro. Nee. Je keek naar de grond. Jawel. Onze gebroken jongen, vertel. Wat is er gebeurd? Ewa, vreemd gaan, hè. Ben jij vreemd gegaan? Ja, toch. Oeh, dit, broer. Dus zeg maar, je ging vreemd met een andere chick en nu mis je je ex gewoon. Je luistert Nio. Serum so sick. Nee. Kijk, niet op die manier, maar... Jawel, soms. Maar een paar exen, niet allemaal. Maar hoe heb je het verwerkt, zeg maar, die moeilijke periode? Ging je gewoon andere chicks wiepen of... Ging je gewoon zen, ergens yoga doen? Ergens yoga doen, man. Ben je iemand anders thuis? Ja, man. Je zit daar in yoga positie. Snap je? Heb jij hem een beetje gesteund of niet in die moeilijke periode? Nee. Ja. Heb je wat te zeggen tegen je ex, broer? Pak je moment, man. Kijk in de camera en zeg wat. Ik mis je niet, maar anderen wel. Maar we gaan het gewoon hierbij laten. Het is gewoon je boy kunnen van de Nike. En we laten het gewoon hierbij.
Ja. Zo is het. Ja. Het leven gaat door. Mis jij wel eens je ex? Nooit. Ik zag een kleine twijfeltje. Nee, geen twijfel. Daarom is het jouw ex, broer. Niks aan de hand, man. Gewoon, okay. Je weet toch. Wie zijn schuld was het? Van mij. Je was vreemd gegaan? Nee. We hebben elkaar geskipt. Dus jij ging één dag naar haar toe en je zei van, hey, het is klaar. Omstandigheden, toen was het gewoon klaar niet, toch? Wat moet je doen? De mensen willen jou van... Luister. Het was gewoon klaar. Ik ben niet vreemd gegaan of zo. Je weet toch? Het was gewoon over. Maar er kan toch wel ooit iets moois bloeien weer? Sowieso, alles kan, broer. Dus maar je staat er wel voor open om weer in te... Ik sta open voor allerlei dingen. Ja? Ja, tuurlijk. Dus als je naar jou toe komt en zeg ik wil alleen seks? 100, dan mag ze het halen ook. Was het goed? Tuurlijk, anders is mijn ex niet, toch? Oh, dus je hebt alleen machima's die goed zijn? 100, anders is het toch? Je moet wel de hele guy zijn, anders moet je niet doen. Nu vraag ik me af, hoe zag ze eruit? Ik heb verschillende exen, man. Wat wil je? Hoeveel exen heb je gehad? Dat ga ik je niet zeggen, man. Maar je hebt wel één speciale, toch? Ik heb twee speciale. En die mis je wel een beetje? Ik mis alle twee. Net zei je nog dat je ze nooit terug wou. Nee, ik zeg tegen jou, als ze willen, kunnen ze altijd komen. Oké, alleen voor de seks? 100. Geen relatie? No. No emotion. Kill. Maar je hebt dus twee speciale exen. Ja, man. Stel je voor, je hebt zeg maar ex A en ex B. Ja. Als je moest kiezen, dus één van de twee. Wauw. Ex A, man. Want die had een betere booty? Sowieso. Die ding was gewoon, je weet toch, gewoon lekker. Isabi, weinig uitleg, maar fuck dat. Ja, dus wanneer je ex terugkomt, je eet er ook gewoon gelijk weer? Ik eet niet, bro. Nee? Ik eet geen poenie, niks van dat. Ook geen booty? Niks van dat, alleen na je mattie. Fuck aan met jou, kus, je bent lauw. Sowieso, man, lobby naar jullie, je weet zelf. Rasta, love. Ja, man, heb je ze een goede dik gegeven? Brada, look, hey. Wat moet ik jou zeggen? Hey. Je hebt je ding al gedaan op ze? Sowieso. Al je trucjes? Alle trucjes niet. Nee? Nee, die kan je niet zomaar geven, toch? Dat is voor later, wie man. Je hebt nog een paar speciale cheatcodes. Man. Ja, sowieso, man. Ik heb... Hey. Snap je, ik wil bijna iets gaan doen hier wat niet mag, maar je weet toch, gewoon ja, kan. Jij lijkt me zo'n type die gaat daggeren, man. Doe normaal, kill, man. Fuck al met jou, kus. Mis u wel eens uw ex? Nee, want ik heb geen ex. Je hebt geen ex? Ik ben 45 jaar met dezelfde getrouwd. Dat is een prestatie. Ja, daar moet je eigenlijk een medaille voor hebben. Maar wat vindt u dan ervan, zeg maar, dat er zoveel relaties zo kort zijn tegenwoordig? Ja, ik denk dat dat een ding van deze tijd is. Uw vrouw is voor mij een beetje op de achtergrond. U kijkt wel soms naar een andere vrouw, toch? Altijd. Maar nooit de lust gehad om een andere vrouw te nemen. Is ook nooit vreemd gegaan, of niet? Dat is toch allemaal veel soms lastig. Weet je wat die ene vrouw me gekost heeft? Daar kan ik 3 Rolls-Royces voor kopen. En dan ga ik aan de nieuwe beginnen. Dan ben ik weer 3 Rolls-Royces kwijt. Nee, ik heb er veel te veel geld in geïnvesteerd dus. Missen jullie wel eens jullie ex? Soms, man, soms. Ja? Soms. Ik zie een twijfel, maar... Ja, twijfel, lastig. Het is een beetje lastig uitgaan, nee toch? Het is complicated, zeg maar. Zoals je op Facebook zou zetten. Ja, zeker. Het is een lange tijd geleden, maar je weet toch? Nee, eigenlijk niet, daarom stel ik de vraag. Maar ik ga even, mis jij wel eens je ex? Ja, soms wel, man. Ja? Soms wel. Ja, je klinkt echt als twee emotionele jongens, man. Fucker. Jawel, man. Ik ben wel een emotionele jongen, man. Ja. Maar waarom mis je je ex zo erg? Ja, het waren gewoon wel goede tijden, toch? Maakt me ook emotioneel, ik ben bijna huilen, man. Wat mis je echt aan haar? Dat je denkt van, ja, weet je nog, broer, die tijden, ik kon die vasthouden en ja, man. Ja, ze had wel een goede... Ze was wel aardig, man. Ja, ze had een goede persoonlijkheid, man. Ik dacht, dat kon iets helemaal anders zijn. En ja, wat mis jij echt aan je ex, man? Ja, gewoon meer dingen doen, weet je wel. Nu, hoe bezig met school en zo, weet je toch. Ik heb toch mijn eigen ding. Ja. En je mist toch een beetje, weet je toch, iets. Dat moet je waarschijnlijk ook vaker... Ja, is wel zo, eerlijk. Dat is een beetje lastig beantwoorden zo op tv, man. Dat is zeg maar, als guys tegen mij zeggen, je pa gaat naar je deur, toch, ik lieg sowieso. Zou je je ex graag terug willen? Nee, man, het is niks dat van niks uitgaan, man. Nee. Vind je ze vreemd? Nee. Dat ging jij vreemd? Nee, sowieso ben ik niet, man. Echt niet. Ging hij vreemd? Ik weet niet, man. Het zou wel kunnen, man. Er is wel kans. Heb je nog wat te zeggen tegen je ex? Ja, ik hou nog steeds wel van haar, ja. Dat is wel pijn, man, bro. Ja, dat is wel wil je knuffelen? Pijn, man. Ja, toch, sowieso. Allee, pak je knuffelen. Jullie kunnen ook samen een relatie beginnen. Nou jongens, vonden jullie dit nou een leuke video? Vergeet dan niet te liken, te subscriben. Wat kunnen ze nog meer doen, Nes? Je kan naar ons persoonlijk kanaal gaan, Nisimnaadje, QC. Check alles in de beschrijving. Volg ons op Instagram en op alle social media kanalen. Love naar jullie. En hey, shout-out naar je ex, man. Al onze exen staan ook in de beschrijving. Wiep zoals je wil. Ja, mag wel, ja. Ciao.